Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro, perfecto. We landen in Buenos Aires. In die stad zochten we de beste boekwinkel. Ik kocht Borges en ik kocht de CD van Mercedes Sosa. In elk geval moest Gracias a la Vida erop staan. Dat nummer wilde ik luisteren bij haar graf. En ik zag daar rode rozen liggen. Dat lied Gracias a la Vida is min of meer het volkslied van Latijns-Amerika. Iedereen kent het, iedereen kan het meezingen. Mijn verhaal is het verhaal van mijn vriendschap met Marta, Marta de Wit. Marta en ik waren ongeveer even oud. Zij is gestorven, en ik vertel het maar vast. Wij leerden elkaar kennen in de muziek op ons 20ste. Ik speelde in een rockband Voice, zij in een theatergroep met de naam Gist. We zaten in Youth for Christ en traden ook heel vaak samen op. Maar wij waren de enfant terrible van de toch wel erg evangelicale club. Wij waren links, sommigen van ons woonden samen. We zijn er ook samen uitgezet. Onze muziek loog er niet om. Gist won kameretten. Wij maakten een LP in Engeland waarover Leo Blokhuis nog steeds enthousiast vertellen kan. Don Leo. Maarten en ik hebben beide trouwens onze roots in het leger des Heils. En we konden tot op het laatst toe enthousiast met elkaar zingen en lachen. Ook over de muziek hadden we het vaak. Marta heeft mij Keith Jarrett leren kennen en Guba Delina. Ik haar Simeon ten Holt, die nu hier in Pernis veel gespeeld wordt. Maar we zijn elkaar altijd vanaf ons 20ste wezen schrijven en zien. Marta werd modeontwerpster, kunstacademie, ging lesgeven daar. Zij heeft veel prijzen gewonnen en ze heeft mijn kerkelijke stola's ook ontworpen, gebruikt. Niet die achter me, die komt uit Peru. Ik heb met die stola's van haar heb ik zelfs over de catwalk gelopen in Nijmegen. Ik werd in 96, werd ik predikant in de Parkstadsgemeente in Arnhem, midden in de Spijkerbuurt. En daar woonden ook Marta en Bram, vlakbij. Ik kwam iedere week bij hen, at bij ze, ik sliep vaak bij ze. We hebben het heel goed gehad. En toen, het zal een 98 zijn geweest, belde Marta me ineens op met de mededeling dat ze kanker had en nog hoogstens een maand te leven. En dat ze wilde trouwen van tevoren, ook vanwege hun zoon Hannes. Hannes zou getuige moeten zijn. Ze trouwde in het café tegenover hun huis. Ik mocht het huwelijk inzegenen op het biljart. Marta had me verteld tevoren dat dankbaarheid het belangrijkste thema zou worden. Want dat was de kern van haar leven. En ze wilde heel graag Mercedes Sosa's Gracias a la Vida draaien. Een voormalig bandlid van Gist, Jelle Koolstra, die zou ook komen. We trokken de stoute schoenen aan en besloot het lied te vertalen. En dan wel zo dat alle aanwezigen, zo'n 40, kleine kring, het mee konden zingen. Die vertaling is nog gelukt ook. Het werd een prachtige, onvergetelijke trouwerij in mei 1998. 3 weken later overleed Marta. Tijdens de afscheidsdienst die ik mocht begeleiden, en dat was in grote kring, zongen we met elkaar weer Gracias a la Vida. Dank voor dit leven. En dat zijn de woorden die nu op haar graf prijken. Zo was het lied, zo is het lied erg belangrijk voor me. Dankbaarheid. Met Marta zong ik ook wel eens duizend dingen. En op mijn grote reis rond de wereld in 1984 was ik bij Patrick Fernando geweest in Gaul, Sri Lanka. Patrick was bisschop voor de Anglicaanse kerk daar. En ik ken hem vanaf dat ik studeerde met hem in de Wereldraad voor Kerken in 1979. Daar werkte ik en studeerde ik van 1979 tot 81. Ik was 23, 24, 25. Belangrijke tijd in mijn leven. Maar ik ben bij Patrick op visite gegaan. Ik wilde toen voor trouw de wereld rond. En ik heb geschreven voor de krant.
En ik wilde ook bij Patrick langs. En ik werd met open armen ontvangen. En Patrick heeft iets heel belangrijks geleerd. Ik kwam eraan. Ik schrok een beetje van de armoede. Ze hadden geen glas in de vensters. En ze hadden voor mij een mooie vis bereid. En ik, voordat wij gingen eten, bad Patrick. Nee, hij dankte. Ik heb dat nooit precies begrepen, dat verschil tussen bidden en danken. Maar Patrick dankte van tevoren voor de maaltijd. En dat deed hij zo mooi dat die vis begon te geuren. En de tranen liepen me over de wangen. En ik vroeg hem, Patrick, na de tijd van, wat doe je nou? Wat is dat nou? Hij zegt, ja, ik heb de discipline van de dankbaarheid geleerd, zei hij. Vond ik een prachtige zin. Hij zei dat als je begint, als je met God wil praten, moet je beginnen met danken. En als je dat lang genoeg hebt gedaan, heb je vaak niks meer te wensen en te bidden over. Gracias a la vida dus, Mercedes Sosa. Mercedes Sosa was icoon voor het verzet. Tijdens Videla mocht ze ook haar eigen land niet in. Ze werd het geweten van de natie. Dan nu het kerkhof van Buenos Aires is bijzonder groot. Er liggen 2 miljoen mensen begraven. Al die duizend samen kent de Heer bij hun namen. Ja, dat heb ik vroeger geleerd. Maar als je dit al ziet, op zo'n kerkhof, dan heb je een heleboel geloof nodig op zo'n immense doodaken. De meeste graven zijn verwaarloosd, de meeste doden vergeten. En er was daar, in weerwil van wat er op internet stond, geen Mercedes Sosa. Een van de hoofdmannen die daar werkte, vertelde dat ze er wel eens gelegen heeft, maar dat ze later is gecremeerd, zodat ze kon worden uitgestrooid op plekken in Argentinië die belangrijk voor haar zijn geweest. We hebben rozen bij een onbekende vergeten graf gelegd en op een bankje toch gracias gezien op YouTube. En toen pas vielen me de eerste woorden op van een van de vele versies die je kunt vinden. Zij begint met Violeta Parra en Chileno. Violeta Parra is een Chileense. Violeta Parra is het nummer. Ik ben toen naar de originele versie gaan zoeken en heb Violeta Parra gevonden. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio 2 luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado. En las multitudes el hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubasco y la voz tan tierna de mi bien amado. Gracias a la vida que me ha dado tanto. We hebben haar graf notabene gevonden in Santiago, op het kerkhof waar ook Salvador Allende ligt en waar Victor Jara ook ligt. We hebben die 3 graven hebben zonder bloemen gelegd. Zo begon en eindigde onze reis op een kerkhof. Ik dacht daar aan de discipline van de dankbaarheid, ik dacht aan Marta, ik dacht aan alle zegeningen. En nee, de reis begon en eindigde niet met een kerkhof, onze reis begon en eindigde in dankbaarheid. Violeta Parra era chilena.
gracias a la vida que me ha dado tanto. Me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado y en las multitudes el hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido, el abecedario, con las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano, y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Gracias a la vida tanto, me ha dado la marcha de mis pies cansados. Con ellos anduve ciudades y charcos, playas y desiertos, montañas y llanos, y la casa tuya, tu calle. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su marco cuando miro el fruto del cerebro humano, cuando miro el bueno tan lejos del malo. Cuando miro el fondo de tus ojos claros. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto. Así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto y el canto de ustedes, que es el mismo canto, y el canto de todos, que es mi propio canto. Gracias a la vida, gracias a la vida, gracias a la vida, gracias a la vida. Die twijfels over gekend of onbekend, is het niet eerder belangrijk dat je bemint en bemind wordt? Dat je kunt beminnen. Is het niet veel belangrijker dat mijn jongens die mij niet begrijpen van me houden? Dat was tenminste als kind was het zeker zo. Al die namen. Ik hoop en bid dat ze bemind hebben en geliefd zijn geweest. Daar moet ik het mee leren doen. En niet te veel verder willen vragen. Liefhebben is al moeilijk genoeg. Ik wil ons lieve heer of ons lieve dame niet vermoeien met te veel schaakmattende vragen. Ik wil proberen te beginnen te leren uit dankbaarheid.
Zie je dan ook mijn thuisaltaartje. Waar ik psalmen zing. En waar ik Bijbel lees. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro, perfecto distingo.